Als account manager of business development manager wil je vooral bij je klanten of prospects zitten. Op de baan zijn dus. Wat je vooral niet wil doen, dat is je tijd verprutsen met administratie. Want administratie is saai. Een goed functionerend CRM-systeem kan dan een oplossing zijn om die problemen van de administratie deels op te lossen. Welkom bij Bus, de podcast van de Vlaamse ondernemer. Het thema van vandaag heb ik bij deze al verklapt. CRM-systemen, wie zijn ze? Wat drijft hen? Wat doen ze? En dan klink ik een beetje als Paul Jambers, wat absoluut niet de bedoeling is. Twee gasten in de studio van Bus. Christophe Spriet, operationeel directeur bij Tercon. Frederik Parmentier, CRM-specialist bij Informat. Heren, welkom in onze studio, Christophe. Jullie van Tercon zijn gespecialiseerd in warmtepompen, in airconditioning, in luchtzuivering, luchtverversing. Dat is heel wat. Twee zaken differentiëren jullie. Om te beginnen, het maatwerk. Ja, wat jullie afleveren. Ja, absoluut. Dus we zijn gespecialiseerd in hernieuwbare energie. En we luisteren heel hard naar de behoeften van onze klant. Eerst en vooral onze directe klant, die onze installateur is. Maar ook naar de klant van onze klant. Dus de professionele eindklanten die ook een bepaalde behoefte hebben. En die twee gaan we samenbrengen eigenlijk. En de juiste oplossing voor alle twee. Ja, en dat kan soms heel praktisch zijn. Temperatuur in ruimtes. Ja, absoluut. Dat kan soms heel praktisch zijn. Dat kan soms zijn een opstelling van de toestellen. Dat er een deel opgesteld wordt op het dak. Een ander deel eigenlijk in de kelder. Of een ander concept. Dus we gaan effectief ook conceptueel gaan nadenken. Vooraleer dan eigenlijk overgaan naar een bepaalde oplossing. En vooraleer dan eigenlijk overgaan naar een offerte. En iets anders wat jullie onderscheidt van de conculega's. De aandacht voor de ecologische voetafdruk. En vooral dan uiteraard die ecologische voetafdruk verminderen. Ja, zeker, zeker. We hebben een heel duidelijke missie. Dat is onze ecologische voetafdruk verminderen met een zo hoog mogelijke comfort. Tercon bestaat dit jaar 30 jaar. Dus dat is toch al een heel tijdje waarin dat de missie eigenlijk nooit anders is geweest. Ja. Dus, voor er sprake was van een klimaat- en energiecrisis waar jullie eigenlijk al... Ja. Absoluut, ja. Absoluut. Dus ik denk de eerste warmtepomp is ondertussen al 16 jaar geleden dat we eigenlijk op de Belgische markt verkocht, geïnstalleerd en gemonitord hebben. Ja. Jullie zijn gebruiker natuurlijk van het CRM-systeem van Informat, Kasse, Genesis World. Hoe lang werken jullie nu al samen? Dat is al een tijdje, vermoed ik. Hè? Dat is inderdaad al een tijdje, Christophe. Tiental jaar, denk ik. We zijn een tijd begonnen met de implementatie van de client-versie van KAS-software. Tercon heeft daar een hele tijd mee gewerkt. En een viertal jaar geleden is de vraag gekomen op te graden naar de webversie. De meer moderne versie. Dat kwam ook pas perfect in het kader. Wat Tercon wou doen is meer modern, groeien enzovoort. Betere tools geven aan de medewerkers. En daarin past Genesis World CRM perfect. Of past nog altijd perfect. Het is beschikbaar vanuit je laptop, op je smartphone met apps of met je tablet. Om het even waar kan je werken. Het is ook heel intuïtief om ermee te werken. Veel meer dan een client-versie zoals die vroeger was. Ja. Het was een noodzaak, die samenwerking met Informat. Ja, zeker. Zeker de doorstart dat we meegemaakt hebben van Genesis, dus van ons CRM-systeem, was een noodzaak, omdat we zagen dat toch dat we meer en meer richting projectmatige basis gingen. Ook de groei van het bedrijf, meerdere mensen die betrokken zijn in één project, was het toch een noodzaak om daar eigenlijk verder op in te gaan en een automatisatie eigenlijk te creëren. Ik kan me inbeelden dat de noden waarmee bedrijven tot bij jullie komen, dat die noden heel vaak hetzelfde zijn, toch? Ja, voor sommige projecten wel. Je hebt natuurlijk altijd bezoekverslagen, verkoopkansen, opvolgen van klanten, mailing sturen enzovoort. Dat zijn zo wat de grote klassiekers. Maar Genesis heeft veel meer dan dat in petto. Het is ook heel instelbaar. Dus wat Christophe daarnet zei, is het projectenbeheer bijvoorbeeld. En alle complexe relaties tussen een project. Je hebt verschillende mensen die op het project gaan werken. Je hebt verschillende installateurs, architecten, aannemer.
je bepaalde berekeningen die moet gebeuren, maar dan heb je verkoopmensen die met verkoopkansen gaan werken. Je kunt verschillende verkoopkansen hebben op één project voor verschillende types van toestellen enzovoort. Dus heel dat pakket aan relaties tussen die elementen, dat kan je perfect gaan beheren op een relatief eenvoudige manier, heel inzichtelijk gaan voorstellen met Genesys. Dan moeten we het natuurlijk ook over implementatie hebben. Hè. Dat is heel vaak een valkuil. Dat is even een moeilijk proces. Ja, absoluut. Implementatie is altijd een moeilijk proces. En daarin zijn eigenlijk de key users een enorme sleutel in. De key users die zeker ook de tijd moeten vrijmaken. Niet enkel vrijmaken of tijd beschikbaar krijgen ook van de directeur, van de leidinggevende, om dat proces eigenlijk te begeleiden, samen eigenlijk met de consultant van de implementator. Ja, interne weerstand, soms zal dat er wel eens zijn, hè? Dat is er, je hebt altijd een aantal mensen die heel gretig zijn om mee te gaan, een aantal gewonnen, een aantal mensen die altijd afremmen. Maar wat belangrijk is bij een implementatie van CRM is dat het niet geïmplementeerd wordt voor het management, maar dat het geïmplementeerd wordt voor de gebruiker. Dat de gebruiker toegevoegde waarde ziet in zijn systeem. Dat het een werkinstrument wordt voor hem, met duidelijke dashboard, duidelijke to-do-lijst enzovoort. Ja, en als we daarin slagen, dan komt de data in het systeem en heeft management ook automatisch overzicht. Ja. Ja. En ik wil nog even inpikken op wat het ervoor werd gezegd naar implementatie, moeilijkheden enzovoort. Een van de moeilijkheden is inderdaad key users zijn key. Ook de scope is heel belangrijk. Ja, je moet vermijden van alles in één keer te willen doen, maar we starten met een goede scope die ons toegevoegde waarde geeft en we houden ons daaraan. En dat is een moeilijkheid in het systeem, want users hebben altijd nieuwe ideeën voor het inzicht. En dat is altijd opletten dat we bij die scope gaan blijven, dat we niet breder en breder en breder maken. De bedoeling is van te starten met die scope en daarna verder te gaan uitbreiden. Dan moet er eigenlijk ook onder die key users een soort van missionariswerk gebeuren bij de andere collega's, hè, om mensen te enthousiasmeren voor het systeem. Klopt toch? Hè? Ja, het wordt samen met vanaf dag 1 dat we de implementatie starten, starten we met de key users, met een opgezet systeem en starten we de fine-tuning met de key users. En het zijn de key users die dan inderdaad missionaris, of in een andere religie zijn dat dan andere soorten van mensen, maar die kennis gaan verspreiden in het bedrijf en die ook de vragen van de gebruikers gaan opvangen. Ja, hoe moeilijk of makkelijk ging het om die interne weerstand, als die er al was, te kanaliseren? Goh, dat is altijd toch wel een uitdaging. Hè. Men spreekt over verkopers, dat men mee op de rit moet krijgen. Of toch, dat men dat eigenlijk uitlegt, ook intern draagvlak creëren in heel het verkoopsteam. Dus men moet eerst toch zeker de nood, niet enkel de noodzaak, maar ook het voordeel ervan inzien, vooraleer dat men toch die stap maakt. Dus wij zijn zelf begonnen met de key users. Dan, de key users zijn inderdaad de missionarissen of de pioniers die dat draagvlak eigenlijk gaan creëren binnen in de onderneming. Natuurlijk, de voordelen zijn legio. Het CRM-systeem biedt enorm veel data die je als bedrijf op een nuttige manier kan gebruiken. Ja. Absoluut, absoluut. Zeker de verbintenissen tussen de verschillende data's of de verschillende onderdelen in een project of relaties tussen klanten, contactpersoon, professionele klanten. Dat is echt super waardevol voor eigenlijk onze salesafdeling. Ja. Het is een cliché, we hebben het over implementatie. Elk bedrijf onderschat die implementatie. Klopt dat? Ja, het wordt natuurlijk onderschat en het wordt onderschat ook in tijd, hè, wat Christophe in het begin aangaf. Een heel belangrijk aandachtspunt bij het welslagen van een project zijn die key users. En die key users, ja, die hebben hun dagelijkse taak, maar die moeten key user zijn. Dus die moeten daar tijd voor vrijmaken, voor krijgen van het management. Integratie, is die nog altijd aan de gang of zit die in de eindfase? Hoe moet ik het zien bij Tercom? De doorstart is het eerste deel eigenlijk al afgerond. Nu zijn we wel bezig, of we willen eigenlijk aanvangen eigenlijk met een fine-tuning eigenlijk van dat eerste deel.
om toch nog iets meer die efficiëntie eigenlijk uit het CRM-systeem te halen. Ja, hoe moet ik zien de duurtijd, gemiddelde duurtijd? Een beetje afhankelijk van, je hebt een basiskoop. Een basiskoop is een drietal maand doorlooptijd. Er zijn die langer duren, maar je moet vermijden van die te lang te laten doorgaan. Maar wat ik aangaf, je moet starten met een basiskoop en daarmee starten. En van dan uit verder gaan uitbreiden met voortschrijdend inzicht enzovoort. En dat is een van de fases waar we nu bij Tercon aan toe zijn. Om nog verdere rapportage, nog verbeterde lijsten te maken enzovoort. Maar dat kan je niet doen van in een beginfase. Dan moet je ervaring hebben, je moet er een beetje mee werken. En dan komen die pijnpunten of vragen naar voren. En dan moet je die dan ook gaan tackelen. Ja, en zo ga je verder en verder gaan implementeren. De mogelijkheden zijn legio natuurlijk aan het CRM-systeem van Infomat. Ja, je kan er enorm veel mee aanvangen natuurlijk, hè? Ja, dat klopt. Dat klopt. Het CRM-systeem, wij noemen het soms ook een XRM-systeem, omdat het heel veel meer kan dan Customer Relation Management. En het is de vraag van de klant. We doen een analyse van, wat zijn je pijnpunten? Waar kunnen we je toegevoegde waarde gaan leveren? En dat stukje gaan implementeren en verder gaan doorgroeien. En je kunt blijven doorgroeien zolang dat je toegevoegde waarde gaat geven. In feite, alles wat je nu doet, een lijstje bijhouden in Excel of in een Access-toepassingetje of weet ik wat allemaal. Uiteindelijk moet dat allemaal in een relatiebeheersysteem komen. Niet allemaal in één keer, maar stelselmatig. Ja, de tijd dat alles nog in aparte Excel-files werd gestopt, die is gelukkig voorbij, neem ik aan. Die is gelukkig bijna volledig voorbij. Want een Excel-file is spijtig genoeg statisch. Mm-hmm. En een CRM-systeem is dynamisch, dus dat heeft een enorm voordeel. Je mag even advies geven aan andere ondernemers die aan het luisteren of kijken zijn. Tips en tricks, zeg maar, in dat hele proces. Wat zijn de grootste uitdagingen die jullie aan de lijf hebben ondervonden? Goh, misschien valt me dan terug weer in herhaling. Frederik had ook al net gezegd. Dat is effectief de scope zo hard en beperkt mogelijk omhouden. Zeker in startfase en dan stap voor stap uitbreiden. En dan een tweede iets is zeker dat die key users de tijd vrij krijgen, de tijd beschikbaar krijgen, de resources hebben om eigenlijk er goed aan te werken. Jullie zetten Cast Genesis World in de markt als een intuïtieve oplossing, gebruiksvriendelijke oplossing ook wel. En vooral tijdbesparend, dat zijn een paar voordelen. Ja, het verschil met vroeger is bijzonder groot, hè? De manier hoe vroeger ging bij verkopers, business development managers en de manier waarop het vandaag met het CRM-systeem loopt. Ja, absoluut. We zien dat toch wel enorm, dat wel een groot verschil is. Nu heeft men alles eigenlijk op de iPhone, iPad, op de tablet, op de PC, webversie. Dus overal waar men maar is, heeft men toegang eigenlijk tot alle documenten, alle inzichten van de relaties. Terwijl vroeger moest je terug naar kantoor, heb je de ouderwetse fichebak, zoals dat men soms oneerbiedig zegt. Dat is ook een van de rollen van het CRM, is om informatie te gaan ontsluiten. Hè. Mm. Je hebt informatie dat je in het CRM zelf hebt ingegeven, of je collega's, maar je hebt ook informatie die vanuit een ERP komen. Bijvoorbeeld naar omzetgegevens, statistieken. Niet alles in detail, maar gewoon zien die klant stijgt de omzet, daalt de omzet, zoiets. En welke artikelgroep doet die goed, niet goed, waarom niet, wat is het budget. Wat je wil gaan bijhouden, wat je als sales nodig hebt. En allerhande andere informatie kun je gaan ontsluiten via het CRM-systeem. Ja, want kennis is alles en zeker in sales, hè? Ja, absoluut, absoluut. Om nog maar een voorbeeldje te geven. Ja, zoals Frederik hier ook net zag, je kan vragen aan de verkopers om dagdagelijkse analyses te maken in BI-tools. Nu, daarvoor betaal je natuurlijk geen verkoper. Of dat is toch niet zijn doel dat hij eigenlijk moet gaan nastreven. Als hij dat in één opslag ziet in zijn CRM of in zijn klantendashboard, rechtstreeks op zijn CRM, is dat toch wel een fijne meerwaarde. Ja, en maak je een efficiëntieslag. Jullie pakken ook uit met het feit dat jullie lokaal werken, dat jullie een lokaal aanspreekpunt zijn. Hè? Ja, ja. Lokaal aanspreekpunt en belangrijk ook lid van een internationale groep. En de software is ook niet lokaal geproduceerd, maar internationaal geproduceerd. Naar langere termijn is dat wel heel belangrijk. Maar de implementator is lokaal inderdaad.
Je hebt natuurlijk alle mogelijkheden via Teams en andere bellen, telefoon, maar als het nodig is, elkaar een keer live zien voor een gesprek is zo gigantisch belangrijk. Ook het bedrijf zien, het bedrijf gaan voelen, de prachtige nieuwe gebouw van Terkon, daar voel je gewoon, kijk, waar willen die mensen naartoe? Ze willen vooruit gaan, verder investeren, moderne dingen, en daar kan dan veel beter op inspelen als consultant. Ja, want jullie zijn verhuisd, dat past binnen de groei die jullie willen realiseren, neem ik dan aan. Ja, zeker. We hebben een enorme ambitie. Natuurlijk, we zitten in de hernieuwbare sector met warmtepompen. En in het kader van die ambitie hebben we een verhuis naar een groter pand die gewoon klaar is naar expansie toe. Expansie zowel in eigen business, maar ook in verdere relatieopbouw naar professionele eindklanten, naar ook installateurs die ons rechtstreeks doelpubliek zijn. Ja, maak dat eens concreet. Wat zijn de ambities op middellange termijn bij Terkon? Op middellange termijn, als we zien binnen een jaar of 3-4 willen we toch gaan verdubbelen in omzet. Dat is niet enkele verdubbeling in omzet, dat is ook bijna een verdubbeling in aantal headcounts. Dat wil dus betekenen dat we met veel meer mensen eigenlijk gaan moeten gaan werken. De afspraken gaan veel meer afgeleid moeten gaan zijn. En dan heb je wel systemen nodig om dat in goede banen te kunnen leiden. Ja, die efficiëntieslag zal dan nog belangrijker worden. Is dat voor een bedrijf uiteindelijk de belangrijkste motivator om een CRM-systeem in huis te nemen? Die efficiëntieslag die gemaakt kan worden? Uiteindelijk is dat ongeveer de enige waarom zou je het doen. Niet zomaar. Je gaat toevoegde waarde, efficiëntie, noem het zoals je wil, maar het is een werkinstrument. Daarom gaan de mensen dat gaan opzetten. En het is een werkinstrument die heel soepel kan ingericht worden zonder te programmeren. Je kunt elk veldje van plaats veranderen, nieuwe tabellen maken, nieuwe enzovoort. Nieuwe overzichten, eigen dashboard gaan maken. Consultant kan dat, maar gebruiker, de key users van de klant, kunnen dat ook zelf. En zo leeft de software verder in het bedrijf, evolueert ook met de noden van het bedrijf mee. Goed, heren, dank jullie wel voor de komst naar de studio u thuis of waar dan ook onderweg. Blijf ons volgen op de verschillende kanalen van de Vlaamse Ondernemer. Dit was Buzz, de podcast van DVO over CRM-systemen. Wat mij betreft heel graag tot de volgende.